Een bijzondere fetish. Kijk even naar Karin, dat is mijn volgende gast. Ik ben ook even benieuwd, zo kwam ze vanmiddag binnen, of jullie kunnen zien wat voor fetish Karin heeft. Vertel. Ik heb geen idee. Iets met sport. Ja? Wat zeg je? Ik denk latex. Ja, latex, oké. Ook even naar de mevrouw die al geïnteresseerd was in het zweepje. Ik denk ook rubber of latex. Rubber of latex, ja, heel goed. En is er iemand die een heel ander idee heeft? Ja, zegt deze dame, vertel. Ze heeft ook iets schattigs of zo. Dus het zou ook echt een hele andere richting op kunnen Maar wat zijn. denk je dan bij schattig? Ja, iets met... Ik zie toch ook alsof ze een grote teddybeer of zo vast zou kunnen hebben. Een teddybeer? Ja. Oké. Weet je wat we doen? We laten Karin gewoon opkomen en wellicht dat we het gewoon zien. Dames en heren, Karin! Oh! Hi Karin! Hallo. Wat fijn dat je er bent. Nou, er was één dame die zag die beer of die hond, wat het ook is, al een beetje bij je. Je bent in het dagelijks leven een business analyst. Ja. En in de vrije tijd doe je aan ageplay. Leg even uit, wat is ageplay? Ageplay is een vorm van rollenspel waarbij je speelt dat je een andere leeftijd hebt dan je eigen leeftijd. Ja. En ik zie dat in volle ornaat bij jou, je gezicht, alles doet daar gelijk aan mee. Kun je dat aan- en uitzetten? Want als business analyst denk ik niet dat je zo naar je werk gaat. Ja, wel. Oh! Ja, want ik draag dit naar mijn werk en dan doe ik mijn werk. Ja, En oké. aan de keertje ben ik gewoon echt met iemand aan het ageplayen en dan ben ik lekker little. En is het nou zo, Karin, dat als je naar je werk gaat, dat je dan eerst hebt gesolliciteerd zonder je ageplay pakje, dan heb je de baan gekregen en langzaam voer je dat op? Of ben je gewoon aangenomen met de hond op schoot, zeg maar? Nou, een hondje ging niet mee. Maar gewoon zoals ik ben. Ja. Ik vind dat ook wel belangrijk, want die vrijheid wil ik mezelf gunnen. Dus als je denkt, oh, ze zal die baan niet kunnen hebben omdat die kleding zo afleidt, dan is dat ook mijn plek niet. Nee. Maar de laatste jaren, ik werk binnen een heel groot bedrijf. En de laatste jaren ben ik gewoon uitgenodigd voor weer een nieuwe baan en een nieuwe functie. Dus Ja. mensen vinden het eigenlijk wel prima. Ja, even bij jou thuis kijken. Praat ons maar een beetje doorheen. Want we zien wat plaatjes nu van dingetjes die Ja. je hebt. Wat is belangrijk voor ageplay? Ja, ik heb gewoon heel veel vrolijkheid in mijn huis. Ik heb een muur die is geschilderd als een wolkenlandschap. Ik heb een schommel in de huiskamer. Ja. En dat is ook wel grappig, want eerst dacht ik van... oh, vet leuk, ik neem een schommel, want het is zo lekker ageplayig en weet je wel, eigenwijs. Maar toen kwam ik erachter dat het ook echt heel chill is om gewoon te schommelen terwijl je je gedachten laat gaan en de wind in je haren voelt. Ja. En eigenlijk moet iedereen dat doen. Ja, we hebben het gehad over een vroege aanraking met iets. Als jij vroeg als kind leer ruikt, dan kan het later terugkomen. Heb jij een trigger gehad? Nou, ik herinner me uit mijn kindertijd eigenlijk dat ik had wel hele stoere kleren aan en maar echt stoer. Maar dan had ik altijd wel een rugzak van Sesamstraat en al mijn schriften van Sesamstraat en stiekem ook muziek van Sesamstraat. Dus ik heb het op een bepaalde manier altijd wel erin gefietst. Maar de laatste jaren denk ik van ja, weet je, waarom niet? Ik doe gewoon lekker mijn ding. Wat voor reacties krijg je erop? Nou, ik woon in Amsterdam, dat scheelt. Ja, ik denk het wel. Ja. Dat scheelt echt, want als je er dan anders uitziet... mensen reageren volledig enthousiast en zeggen... oh, dit ziet echt leuk, dit ziet echt leuk uit. En, of ze zeggen van, ga je naar school of zo. Dat vind ik hartstikke lief. Ja. Maar ik krijg ook wel eens negatieve reacties, met name online, zeg maar. Als je ziet dingen online staan over ageplay... zijn er echt heel veel mensen die negatief reageren... omdat ze het niet snappen. Ja. Omdat ze denken van, zo, wat ben jij voor een debiel of zo, weet je? Ja. En is het dan ook zo dat ageplay, want je zegt mensen reageren dan negatief online... wordt ageplay dan ook weer gelinkt aan pedofilie? Ja, zeker. Dat is een vooroordeel. Het wordt gelinkt aan pedofilie en zelfs aan pedoseksualiteit. En dat is super jammer, want het is gewoon een fantasie. We zijn gewoon lekker volwassen. Ja. Maar we pakken elementen van je kindheid, van het vrolijke van kind zijn... van Ja. lekker onschuldig zijn en even... Weet je, als ik een ageplay middagje doe met vrienden bijvoorbeeld... Het meest chille is dat we gewoon even lekker geen afwas hebben... en geen huiswerk en geen facturen die betaald moeten worden. We zijn gewoon, net als kinderen, lief, onschuldig. We zijn lief tegen elkaar. Dat doen we beter dan echte kinderen trouwens.
De wereld gaat gewoon even lekker buiten. Maar is het een beetje vluchten van volwassen verantwoordelijkheden? Moet ik het zo zien? Ja, lekker. Ja, zeker. En dat komt allemaal morgen wel weer. Ja. Ik bedoel, die zijn er. En die zet ik niet uit mijn leven. Maar Nee. kan ze wel heel goed op pauze zetten. Je had het net even over we. Heb je een vriendje? Ik heb vrienden Oké, die ook van HP houden. Ja, oké. Dus dat is gewoon met een groepje, maar niet bij wijze van spreken een vriendje die daar misschien zelfs op zou kunnen kicken. Nou, ik heb wel vriendjes. Maar ik ben ook wel weer single. Ik ben happy single. Ja, En zo ik af snap en het. toe heb ik zo... Dus je mag gewoon lekker wisselen. Ja, precies. En trek je dan een bepaald soort jongen aan? Nou, ik hou dus eigenlijk juist wel van een soort van daddy-figuur. Dat vind oké. ik dan weer leuk. Waar je Ja. gewoon lekker tegenaan kan gaan zitten en kroelen en knuffelen. Ja. Ja. Is er een daddy die zegt, nou, lijkt me wel wat? Ja, hey, daar is hij. Kom er even bij staan. Ik vind het heel mooi dat je het kind in jezelf niet verloren hebt laten gaan. En daar kunnen denk ik heel veel volwassenen nog een voorbeeld aan nemen. Ja, zeker. Mooi. Vind ik mooi. Ja. Zijn er weer mensen die zeggen, nou, ik vind het wel cool. Of mensen die er wat over willen zeggen. Ik loop even naar jou toe. En ik vroeg me af, je praat niet kinderlijk. Nee. Nee. En Maar ik- wel met een hoog stemmetje. Ik Ja, praat dat met jullie. Ja, dit is denk ik wel mijn echte stem. Ja? Maar ik praat niet kinderlijk, want ik praat met jullie. En met jullie deel ik die ageplay dynamiek niet. Ja, want je zegt net ook woorden als jam en zo. Het is niet dat je dan specifieke woordjes... Kijk, als de meeste van ons met een kind gaan praten... dan word je soort van koekoe, da, di, di. Ja. Dat heb jij niet. Niet zoals we nu gewoon Nee. als volwassenen bij elkaar zitten, zeg maar. Maar ik kan- als je met kinderen of met, zeg maar, soortgenoten zit, dan wel? Ja, met mijn soortgenoten. Ja. Ja, een beetje. Sommige ageplayers hebben dat heel sterk inderdaad. Dat ze echt een beetje een kinderstemmetje opzetten. Dat heb ik dan weer niet. Ja. Maar Maar ik je ga past geen ook dure... K3 in ook, vind ik. Wat vind je ervan? Fantastisch. Ja, prima. Ja. Als zij daar happy mee is, moet ze het doen inderdaad. Ja. En heb je ook een programma wat je leuk vindt als kinderprogramma? Dat je zegt, dat wil ik echt altijd zien. Oh, Bob de Bouwer. Ja. Fantastisch, wat een leuke vraag ook. Fantastisch. Heel leuk. Zijn er meer mensen die een vraag willen stellen? Ja, heb je jezelf ook een leeftijd dan gegeven? Of heb je een leeftijd waar je een beetje in wil blijven hangen? Of schuift dat ook op? Dat je dan een beetje jonger begint en dan steeds soort van weer een beetje ouder wordt... of dan weer opnieuw begint? Of juist jonger? Of juist jonger. Ja, nou, die vrijheid heb ik inderdaad. Wat is geweldig. Maar ik ben een tijdje op zoek geweest van... nou, wat is dan inderdaad mijn ageplay leeftijd? Maar ik kwam erachter dat ik eigenlijk een soort van age-fluent ben. Of age-fluide, hoe je het wil noemen. Ja. Want ik pak elementen van allerlei leeftijden. Ik kan net zo makkelijk bijvoorbeeld een schooluniform aandoen... en een speentje als ik daar zin in heb. Hey, misschien dan toch de link naar... Hè, want het is fetish. En bij fetish, heb ik met Stefan ook al een beetje over gepraat... dan wordt toch ook altijd een link gemaakt aan seks. Is die er? Want anders denk ik, ja, dan is het gewoon een rollenspel. Word je er dan ook opgewonden van? Ja, nou ja, mijn seks wordt er leuker van. Ja. Maar het is voor mij niet per se iets seksueels. Nee. Het is niet dat zodra ik dit aantrek, dat ik opwinding voel of zo. Ik voel gewoon vrijheid en vrolijkheid. Ik zit in mijn happy space. En als er inderdaad met iemand seks in de lucht hangt... en ik voeg daar mijn happy space aan toe, wordt het er wel veel beter van. Ja. Maar als je dan een partner vindt... is het dan de bedoeling dat hij of zij ook aan ageplaying doet? Of hoeft dat niet per se? Het zou wel handig zijn, want het is wel een groot deel van mijn leven. Oké. Ja, Heb je een partner gehad die daarin meeging? Of juist niet? Ja, zeker. En dat maakt het des te leuker. Ja. Maar ik heb ook een partner gehad voor wie het meer zo was van... oké, ik vind het wel leuk om voor je te zorgen... maar het is niet per se mijn ding en dat gaat ook prima samen. Ja. Evelien, dit is, ik weet niet, qua percentages is dat moeilijk, hè? Ik denk dat een leerfetish, dat klinkt voor ons als iets wat veel voorkomt. Ja. Hoe frequent is dit? Ja, nou dat is eigenlijk een hele goede vraag. Want ik leer ook nog steeds, als ik zo hun hoor, dan leer ik daar ook nog van. Ja. Dus heb jij daar zelf een idee over? Want ik heb daar geen cijfers van. Klopt, nee. En dat heeft ook heel veel te maken met dat veel ageplayers zitten echt nog in de kast. Ja. Vanwege de stigma's en de vooroordelen en de nare opmerkingen. Snap ik. Maar ik weet wel, ik heb bijvoorbeeld online heb ik 10.000 volgers. Ja.
En het is alleen maar mijn account. Dus dat is alleen nog maar de mensen die en van Ageplay en mij leuk vinden. Ja. Dus ook een fijne combi. minstens. Ja. Ja. Zijn er mensen die zeggen, ja, ik herken het stiekem toch wel een beetje. Niet dat ik nou vraag, kom zelf eens uit de kast. Maar zijn er mensen, ik hoorde net een beetje, dat is wel leuk om te proberen, hoorde ik al. Dat gaat natuurlijk niemand toegeven. Ja. Ja, ik vind het ook leuk, niet om zo gekleed te gaan, maar wel bijvoorbeeld kinderdingetjes, speelgoed, televisieprogramma's, dat soort dingen, rugzakjes en dat soort dingen. Dat vind ik wel heel leuk, ja. Heb je nu iets bij je? Ach ja, kijk, ik zie hier bijvoorbeeld een happy smile dingetje. Ja, Het zijn wel hij maakt ook nog geluid, maar... En is het dan bijvoorbeeld voor jullie allebei ook Hello Kitty, doet het dan ook? Is dat ook iets? Ja, die vind ik helemaal geweldig. Ja. Ja. Maar is het dan leuk of word je ook soort van een beetje opgewonden als je in een speelgoedzaak staat en het ziet of wil kopen? Nee, ik word er wel blij van, maar ik word er niet opgewonden. Nee. Ik zeg Willem, kom er maar bij. Ja, soms word je gewoon echt overtroffen door lust. Zou ik jou ook uit mogen laten? Ik kan zelf gewoon naar de wc.